Jump in the shower and the blood starts pumping. Out in the street, the traffic starts jumping. And folks like me on a job from 9 to 5. Working 9 to 5. What a way to make a living. Barely getting by. It's all taken and no giving. Het is een muziekprogramma met de veskes van Dolly Parton. Ik net Dolly Parton. Ik speel je net Dolly Parton. Het lukt ik net. Vertel eens wat hoe ha. Ik vertel hoe haar, maar het gaat vooral om haar dromen. Het heet Wij van Dromen. En het beschroot eigenlijk hoe dromen us helpen kan. Dus alle jaar, net al in de Dolly Parton, om dit leven terug te rennen en te gaan. Dus ik denk dat Els, ik al haast net van Dolly Parton, iets uit dit stuk helly kan. En misschien, weet ik ook zeker, als net van Dolly haast naar dit programma, Wolf van Dolly. Hier gaat dank mijn fantasie, verhoor mijn brood in je vader wij. Wanneer ik voel, ook maar even cool.